Nou, kijk, de investering in het Koninkrijk is dat we het Koninkrijk veel meer op een positieve manier moeten gaan benaderen. Het Koninkrijk bestaat uit 4 landen en dat zijn in het Caribisch gebied Sint Maarten, Curaçao en Aruba. En aan deze kant van de plas is dat Nederland. Met elkaar zijn we dat Koninkrijk. Dat heeft een bepaalde geschiedenis, daardoor is het er ontstaan. Maar over die geschiedenis valt veel te zeggen en moeten we ook veel praten, want die geschiedenis speelt vandaag ook nog steeds een rol. Je moet je geschiedenis begrijpen. Dat is heel belangrijk in dat Koninkrijk. En tegelijkertijd moeten we denk ik ook van elkaar leren op basis van gelijkwaardigheid om ervoor te zorgen dat alle mensen in het Koninkrijk echt een toekomst krijgen die ze verdienen. En dan hebben we het over voedselzekerheid, dan hebben we het over gezondheidszorg, dan hebben we het over veiligheid. Er zitten toch 3 eilanden bij de benedenwinden die in die moeilijke situatie zitten waar begin dit jaar met Amerika, Venezuela, allerlei dingen gebeurd zijn. Ja, waar mensen zorgen over hadden. Dus veiligheid is ook heel erg belangrijk. En natuurlijk de bestrijding van armoede en onderwijs. Dus er is heel veel in het Koninkrijk te bespreken. Ik was heel enthousiast over het feit dat de minister-president al zo snel van Nederland naar het Caribisch gebied is gereisd om van alles en nog wat te bespreken met de eilanden en de landen. Nou, dat doen wij in het IPCO ook. We willen daar ook effectiever in zijn. Dus we willen meer uiteindelijk voor onze bevolking weten te realiseren. Dat is de essentie waar het over gaat. Het systeem is natuurlijk voor een gewone bewoner van een van de landen of de eilanden ingewikkeld. Ook in Nederland weet bij lange na niet iedereen dat het Koninkrijk bestaat uit 4 landen en dat Nederland ook nog een land is wat 3 eilanden in het Caribisch gebied heeft. Bonaire, Saba, Sint-Eustatius. Dat weten heel veel mensen. Hoe die structuur precies in elkaar zit, dat weten heel veel mensen niet. Dat is misschien ook niet zo erg, want het is ingewikkeld. Wat veel belangrijker is dat iedereen in elk land van het Koninkrijk de meerwaarde ziet van het Koninkrijk. En dat we voor elkaars veiligheid kunnen zorgen. Dat we voor goed onderwijs kunnen zorgen. Dat we die armoede die er in veel landen toch te omvangrijk is, dat we die naar beneden kunnen krijgen. Dat zijn een paar voorbeelden waarvan ik denk, als mensen dat zien, dan zien ze de meerwaarde van het Koninkrijk. Dus het gaat om concrete punten die voor het leven van mensen in alle dag, dat belangrijk is. Het is een communicatie en een investering in het hele Koninkrijk. Dus dat betekent de landen, 4 landen. En ook natuurlijk Bonaire, Saba en Sint-Eustatius die onderdeel zijn van Nederland. Ja. En daar moeten we meer uithalen, zodat de mensen die ook in het Caribisch deel van het Koninkrijk wonen, dat zij ook zelf trots zijn op het feit dat ze burger zijn van het Koninkrijk. Maar ja, die trots, die moet je ergens aan ontlenen. Dat moet je zien en die meerwaarde moet je merken. En soms merk je dat, soms niet. We moeten zorgen dat dat de burgers in het Caribische deel van het Koninkrijk en de burgers hier dat beter merken.